Ja, barang sa jou de baka Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. Het is zaterdag, een mooie dag, een beetje motregen. Maar dat neemt niet weg dat Cultuur TV door op de Dappermarkt. En op de Dappermarkt gaan we even kijken met wie kunnen we praten allemaal. Want wat is mij wakker gezellig, ja natuurlijk. En dan is het altijd fijn voor jou de Sranamang om even Tori te praten. Goed, we gaan even lopen, we gaan wandelen, gaan we kijken met wie kunnen we allemaal babbelen. Op deze prachtige, ja, mooie zaterdag hier in Amsterdam. Goed, we gaan wandelen, kijken. Waar zijn de mensen? Tori Deftaki, Tori, alles Tori Deftaki. En altijd fijn, met takken is maar. Kijk hier, hebben we mooie mensen. Ja, we zijn aan. Mensen, gezellige mensen. Gezellige mensen hier. Dan mevrouw, waar komt u vandaan? Uit Westervoort en Arnhem. Ik kom uit Arnhem. Ja. Je ziet het Arnhem naar Amsterdam. Ja, wat brengt u hier? Wat brengt u hier vandaag? We zijn eigenlijk uit Arnhem gekomen, gewoon een dagje uit. We zouden niets kopen. Dat is vol. We zijn eerst naar Gansenhoef gegaan. En nu Dappermarkt en straks gaan we een beetje varen met de boot. Wauw, wat een gezellige dag vandaag. Echt een dagje uit. Echt een dagje uit, maar... Eten ook. En ook gospelkoor. Ja, doe maar wat een hele gezellige dag. Elke dag. En we En komen we- vanavond terug. Maar even, wat is uw naam? Ursula. Jolanda. Ursula en Jolanda, jullie komen uit Suriname, hoor. Met Michel. Corona helemaal. Allebei. Corona. En als ik zeg corona klein maar, Prettig. ja toch, zo hoort dat helemaal. En Prettig. Nee, wij zeggen Ze praten niet meer zo. Ze praten niet zo. Ze praten Prettig. Dus ik zeg prettig. ze gaan het niet meer, ze gaan het zoals het is nou. Ja toch? Vroeger was dat klein maar plat, hè? Maar nu is dat... Prettig. Ja. Geweldig. En hoe lang bent u al in Nederland? Maar kijken, niet lang. 30 jaar. Ja. Ik ben dertig. bijna 33 jaar. Ja, ik 33. 30 jaar. En als je in Nederland bent, dan verlang je weer naar Suriname? Voorlopig niet. Nee, waarom niet? Ik kon er diri. Ik tik diri. Je moet een auto huren als je overal wil gaan. Nee. Ga naar andere plaatsen, leukere plaatsen. Er zijn meer plaatsen dan Suriname. En gezelligheid. Ja. Meer plaatsen. Zoals. Zoals Gambia, Gaan. Portugal. Maar we kunnen ook andere plaatsen bezoeken. Ja, we gooien. Afrika, laat zien, we gaan. Zeker. Suriname, Ja. Suriname is weer aan de beurt, maar nog niet. Nog niet. Even niet. Maar wanneer was die voor het laatst? 3 jaar geleden. 3 jaar geleden. Dus je hebt het meegemaakt dat als je het eten. Als we het eten, ja. Ik was vorig jaar daar, maart. Ja, dus ja, is niet zo lang geleden. Maar het is duur, hè? Het is duur, ticket is Maar duur. het is altijd gezellig hoor, als je Altijd daar gezellig. bent. En Ja, dan kan zeker. je een beetje genieten van je familie en zo. En Maar jullie volgen de ontwikkeling een beetje, hè? Jazeker. Wat valt u op? Als u nu terugkijkt, wat valt u nu op? Als u nu kijkt, wat is u bijgebleven de afgelopen tijd? Ik weet niet, maar dat er veel jonge mensen doodgaan. Veel jonge mensen gaan dood. Ja, vind ik. En ook zelfmoord, veel zelfmoordpogingen in Suriname. Of pogingen, mensen plegen zelfmoord. Volgens mij is levensstandaard, ja, gaan dood. Ik weet niet, stress. hier ook hè, in Nederland. Ja, klopt. Alles bij dit. Ja, daar gaan Moest veel maar. mensen. Veel jonge mensen. En ik zag gisteren ook iets op Facebook. Als je een foto wil maken, een röntgenfoto in AZ of waar. SZF vergoedt het niet, maar als je moet zelf betalen, 3000 SRD. Dan kan je het wel maken. Dus je moet eerst betalen. Nee, SZF vergoedt het niet. Dus als je het wil laten maken, dan moet je 3000 SRD betalen. En als je het niet hebt, dan. Is iemand op 3000 SRD voor mij een foto, een scan. Ja, want ziekenfonds niet vergoeding. En dat is, u heeft het gelezen of heeft u het gehoord? Lezen op Facebook. Iemand heeft het gezet. Ja. Dat zijn de mindere dingen. Maar wat zijn de leuke dingen? We hebben de regering. Als je naar het binnenland kan gaan. Het is nou, jawel. Als je geen 300, 400 euro hebt, ga je niet naar het binnenland. Nee, maar ja, kijk, als je van tevoren weet dat je daar naartoe wil, Ja. dan neem je je geld mee om... de Surinamers. Voor de ja, Surinamers. weet je, we praten nou over ons die Ja. daar naartoe gaan, Ja. weet je. Ik praat niet over de Surinamers, die krijgen wel een kans. Maar nu is het regentijd. Het is aan, Het is gevaarlijk. ja, het lijkt erger te worden. Het lijkt erger te worden. Regentijd niet in Suriname. Oh, Maar, want ik heb ook gezien, Brazilië is ook onder water. Ja. Maar als we nu kijken naar Suriname even. Het is elk jaar zo. Het is, Ghana ook. Ik zeg iedereen die naar Suriname gaat, neem je laarzen mee. Maar het is ook niet leuk. Je gaat met vakantie, ik kan nergens gaan.
En je belt een taxi, die taxi komt niet, want je straat is onder water. Dus dan ga je met vakantie, je betaalt een dure ticket en dan zit je de hele dag thuis. En dan gaat je in beginnen zie je dat hij gaat spoed. Dat Even taxi schreef naar Koteki. waaraan ik denk, voordat ik naar Suriname ga. Wat denkt u aan dan? Nou, als je daar ziek wordt, ja, heb je een probleem. Wat neem je een flexibele ticket of zo? Elk moment weer weg kan. Nee, dat heb ik tot nog toe niet gedaan. Nee. Of het ook niet. Ja toch? Ik heb het altijd goed gedaan. Ja zeker. Ja. Maar Dat is weer- bidden op betere tijden voor Suriname. Laten we dat hopen, want we hopen het al 100 jaar. Er zal een dag komen. Dan moet, We blijven positief. we blijven positief blijven. Dus Goed, zeg aan tante Jenny gaat het doen. Dat jij gaat het doen. Maar dat is belangrijk. Ja, natuurlijk mogen jullie de mensen groeten in Suriname. Ja. Want jullie hebben waarschijnlijk ook mensen daar. Ja zeker. Wie zal ik groeten? Iedereen. Groetjes. Jurgen, grappenmaker, Gypsy. Je hebt je visum gehad, maar je bent niet gekomen. Zoals ik had ik papier naar gemeentehuis. Dus ik hoop dat je binnenkort weer zal komen. Ja. En Jolanda, Jane, familie Kempers, wie nog meer? Alle nichten en neven. Wandelai. Wandelai. Want je hebt nou zeg je, ja, met tak alles maar Odi, want je wil niemand vergeten. Nee, hè? zeker. Mildred Massé, beterschap met je dochter. Hoop dat ze heel snel beter wordt. Oké, heb je nog mensen die je wil groeten daar? Want dat is mijn logo. Oh ja, iedereen, alle familieleden, kennissen, doe ik de groeten. De groeten hier vanuit de Dappermarkt Nederland, mensen. Je ziet dat en het is altijd fijn tegen je dat allemaal hier. Dus mensen, dankjewel mensen. En ik zou zeggen, fijne dag verder en geniet ervan. Abo. Ja, Bradangasa. Yes. Nederland, Amsterdam, Dappermarkt. Het regent mensen, maar we zitten gezellig hier onder een boom. En dat helpt een beetje voor. Je snapt het toch? De regen gaat ons niet tegenhouden. En we zitten hier gezellig met een mevrouw. Dag mevrouw, wat is uw naam? Karin, Dag Karen, hoe gaat het ermee? prima, gaat goed. Gaat goed? Ja. Heel leuk, blij. Wat doet u vandaag? Ja, boodschappen halen. Boodschappen halen. Regen, dus ga zo koffie drinken. Dus, Regen houdt ons even tegen, maar ja, we zijn toch gezellig met Johan Tori. Hoe lang bent u al in Nederland? 52 jaar. Uit Suriname. Ja. En hoe is het? Hoe bevalt Nederland nu? Want is het een verschil met vroeger en nu? Weet je, ik ben hier gekomen toen ik 11 jaar oud was. Dus ik kan niet echt veel gaan vergelijken. Ik ben meer hier opgegroeid dan in Suriname. En hoe vaak gaat u naar Suriname? Volgens mij ben ik in 1998 volgens mij voor het laatst geweest. 98. En Ja, 98, dat is bijna om een jaar. ja, mijn jongste dochter is 27. Dus ja, ze Nog een morgen. nee, Je weet niet hoe het eruit ziet nu. geen idee. Ik hoor alleen maar verhalen. Wat voor verhalen hoort u dan? Nou, het is duur en het land wordt niet echt onderhouden. Het zijn allemaal grote gaten in de weg. Maar dat weet ik nog van vroeger toen ik klein was. Grote... Dus toen u daar was, dat, weet u nog, op grote gaten. En tot nu toe hoort u dat. Dat nog steeds, ja. En het leven is heel duur. Het leven is duur, maar liever hoort u nu van, ah ja, kon change, dat zou u nu niet moeten horen. Er is volgens mij niets veranderd, nee. Het is alleen maar erger geworden. Heel lang weg geweest, maar kriebelt het niet een beetje voor Goluku? Nou, mijn zoon zegt tegen mij van, je bent nou eigenlijk met pensioen. Dus waarom ga je niet naar Suriname? Maar ik zit met mijn knie. Oh, ik niet. Ik heb een versleten knie, dus ik moet eerst geholpen worden. Maar om te gaan wonen, ik ken niemand daar. Dus ik ben toerist in eigen land. Ja, dus, maar soms trekt het ook als je terug gaat. Jawel. Want meestal mensen na zoveel tijd gaan ze weer naar Suriname. Worden ze zo verliefd weer op Suriname dat ze elk jaar gaan. Nee, ik weet toen ik in 1997 daar was, had ik echt zoiets van, oh, wat een mooi land. Toen had ik daar zoiets van, ja, lekker, maar toen ik in Nederland was, denk ik ben weer thuis. Ja. Maar je volgt wel de ontwikkelingen daar, heel goed nieuws. Ik zit er regelmatig, ik lig regelmatig s'nachts te luisteren naar Radio Maart. Radio Maart, Culturo TV. Ja. Die Culturo TV. Nou, ik heb meestal die Salto. Salto. Ja, dus... Culturo TV. Ja. Mooi zo, dat is leuk om te horen. Maar goed, we roepen meestal de groeten aan de mensen daar. En je mag natuurlijk mensen de groeten doen daar in Suriname. Ja, ik doe iedereen de groeten die mij kennen. En meer kan ik ook niet zeggen. En wat is uw naam weer? Karin.
Karin, mensen die Karin kennen, kan dit toen ze 11 was in Suriname, of toen 11 was het toch? Nee, ik was 11 toen ik hier naar Nederland kwam. Ja. Dus kan hij op school daar, kan hij zeggen, hey, look hoe Karin van, weet ik veel wat voor school daar in Suriname. Hè? Nou komt er een biggie, maar nou. Karin Staphorst, nou, ik bedoel van... Sinds dat je met een leerling die niet kijkt van ze, hey, Voor mensen is ook allemaal hier. allemaal zitten in Holland. Maar leuk, leuk, leuk. Wat schaft de pot vandaag? Nou, mijn dochter is bloedworst gaan halen. En ik heb gewoon wat kippetjes hier gehaald. Niet veel bijzonders. Niet veel bijzonders. Ik moet afvallen, dus ik kan niet echt uitgebreid zitten eten. Gewoon aan troe, gewoon soproppen. Nee. Dat is toch lekker groente? Jawel, maar even niet. Ik heb daar geen trek in. Ik heb het niet zo lang geleden gegeten. Ik eet het vaak hoor. Ik eet heel veel Surinaamse groenten, dat wel. Aha. Maar ik heb geen zin om zoveel te koken. Oké, mooi, mooi, mooi. Nou, dank u wel weer. En geniet van uw dag. Ja, dank u wel. Hetzelfde. Dan zeg ik dank je wel. Abong, tot de volgende keer. Ja mensen, je ziet het hier op de markt. We lopen in Sraman. En hier zien we ook wat Sraman. Zijn we blij mee. Dag meneer, wat is uw naam? Oh, mijn naam is Rozenblad Roy. Rozenblad. Ja. Geweldig, want mensen op de Rozenblad. Oh ja, de Sweet Coronman toch. Ja toch. En dat, ik ben niet wel ook maar dan ben je op actie. Corona klein maar. Prettig. maar heb je daar gewoond? Nou, mijn ouders komen van Coroni. Ja. Ze hebben zo Rozenblad met een af. Ja, maar kan je ook naar beton bereiken. Af en toe ben ik naar vakantie, heb ik scoren vakanties, ranang is op de soort van dat. Ja. Ja, lekker man. Want dat is maar mij, look to de mouw herkennen. Hoe lang ben je hier? Ja, ik ben al 13 jaar hier. 13 jaar. Hé, look zo maar drapen de mouw. Hé, look zo maar drapen. Na Soja, naar Roy. Roy mensen, je ziet dat Roy hier op de Dappermarkt. En Roy, wat is... Gio hier op de Dappermarkt, Gio. Ja. Wat brengt de dag vandaag? Wat doet hij daar? Nou, ik ben bezig even wat te kopen. Vlees en zo, weet je. Alleen Vlees? Me los toe een sweet santi de een lams. Lams, ja mensen, je hoort het lams. Dan van je met een curry of zo. Je stof. Gewoon stof en maar gewoon dan heb je zo een blakke saus ding. Vullen saus, want ik moet uit Suriname. Heb je toch? En dan reclame bij mij, maar vullen 100. 100, hij smaakt lekker. Lekker. Die is lekker voor, of je legt met die in, dan je kan ze doen wachten. Nou, lams. Nou, lams en vandaag zijn we toch met los ding. Lekker. Met wat voor groenten? Nou, moet ik nog kijken. Ja, want er is bijna geen groente hier in Nederland, wat Surinaams betreft. En dan me lukken even groenteboer die is abi. Dan sowieso dan Moskou aankomen. Ja toch, maar met wie ben je allemaal? Familie, of naar je woon, ja man, ja. Je woon, ja. Een standaard vrouwtje, ada also. Vrouwtje, wakkie. Hij zegt, we doen wat vaak moet Roko. Dag is dat? Dan ben ik verrassing. Hey. Tem ik moet Roko, dan stap ik dekba, dus dan nou ik moet Roko. Dus dan meer is het tekom. Je zit gewoon natuurlijk en een vrouwtjes dan, hey, je bent een ideale man, maar dat is maar dat is zo man, wil ik ook. Ja, sowieso. Echt wel ideale man. Is dat weer toch, maar er zijn ook anderen. Is dat weer toch, dus de goeie niet nagesproken. Maar ja, ik ben ook één van ze. Goed zo, dat hoor ik graag. Je potapato en natuurlijk lekker eten straks. Wat schaft de dag nog meer? Zijn er nog dingen op de planning? Nou, ik heb later een feestje. Sang, want Biggie Pokusani. Biggie Pokusani en vooral van mij ook toe naar Biggie Pokumang. Dan me join de ma ook toe. Je naar Biggie Pokumang sang. Je zingt. Me oefen. South Band. Luister nou, Oedeelma Band eigenlijk, en dat is zo bekend, maar All Eyes, dan als je All Eyes hebt, dan weet je dat je goed zit. Dan zit je helemaal goed. Dansen, dit. Mensen, lekker eten, dansen. Is een mooie planning vandaag, mensen. Je ziet het hier gewoon hier op de Dappermarkt. Het regent een beetje, we staan in de regen. Maar dat neemt niet weg dat we Taktori dan gaan de Sraman vandaag. Heb je nog mensen, Suriname? Want Iwan Barsman, wat toe odiëten? Ja, sowieso. Mensen die mij kennen. En ja. Samen dat je uteka power, uteka big up, is dat toch, nanga Allah. Ding, Sanisa Epsa, is dat toch, dat zit ook in de wereld, overal. Is dat toch, maar uno beguint en zo, maar uteka big up, we struggle gewoon morofara. Want dingen komen sowieso amus go boom.
Mensen heeft het gehoord. Sowieso komt het de dag goed. Wij zijn aan deze kant, maar we komen graag terug in Suriname af en toe. En je doet het altijd. Sowieso. A planning ben de eigenlijk die trajari. Isabi toch, maar het kan ook eerder. Je weet nooit wat er, wat er schuilt. Mooi gesproken. Mensen, je hoort dat. En natuurlijk, take big op naar Saranakondre of wat dan ook ter wereld. En we zeggen natuurlijk, grand dank je dat je voor de camera bent gekomen van Culturo TV. Je volgt ons toch? Ja, sowieso. Mijn abuno. Ja, dat is leuk om te horen. Standaard. Ai. Zo, oké, fijne dag verder. En kook lekker. Ai, ja, even kan je maar voor ook toe daar bij Bong. Tralisi. Lazy. Hey, fijn weekend. Bon power, hè? Oké. Ja, Bradanga Saishi, Culturo TV hier op de Dappermarkt. En natuurlijk weer Breedte TV Desrada. Dag mevrouw, wat is uw naam? Ja, Jacqueline. En u? Olga, Olga. En hoe lang bent u in Nederland? 55 jaar. 55 jaar. Mooi man. En dan, hoe bevalt het? Ik heb geen klagen van niks. En u mevrouw, hoe lang bent u in Nederland? Pas een jaar ben ik hoor. Een jaar, 1 jaar. Met vakantie hier. Oh, u bent met vakantie. Oh, mevrouw is met vakantie hier. Mevrouw, wacht, mevrouw is met vakantie. Mevrouw, hoe bevalt Nederland u? Koud. Hoe koud? Maar, wacht even, u mag iemand groeten. U wil weggaan. Wacht even, mevrouw. U zegt, dat is koud. U wil weg. Maar vindt u het niet mooi hier? Wat zegt u? Helemaal mooi. Maar u mag de mensen de groeten doen voordat u wegloopt. Dag alle mensen. Alle mensen groeten. Dus de mevrouw zegt, dag alle mensen hier op de markt. Ze is een jaar in Nederland en ze vindt het heel koud en ze wil snel weg. Want ze zeggen het is koud hier in Nederland. Maar ze vindt het fantastisch. Suriname is fantastisch, maar ook Nederland. Maar ze wil gauw weg, want het is koud hier in Nederland. Maar goed, we zijn hier op de markt, het regent een beetje. En als het regent dan, ja, je zoekt onderdak. We gaan op zoek naar de gezellige mensen hier op de markt, Dappermarkt. Ik zie mooie mensen hier. En dan we takjes en maar natuurlijk. Ja, brengen ze jou de Baka Culturo TV speciaal voor jou hier Dappermarkt. En dan kijken we natuurlijk met wie kunnen we babbelen. Lekker, vooral Surinaamse mannen, vrouwen, gezellig. Dag meneer, wat is uw naam? Of Roy. Roy, oké. Welkom bij Culturo TV. We praten graag met de mensen, hè? Vooral die uit Suriname komen. Hoe lang bent u in Nederland? Meer dan 50 jaar. Meer dan 50 jaar, dat is lang. En kunt u zich nog herinneren hoe het was? Ik ben met mijn 21ste gekomen. En wat is de reden eigenlijk? Achter mijn ouders aan. Achter uw ouders aan. Komt u vaak in Suriname? Ik was in december nog. December, en hoe was het? Suriname, ja. Oké, zeker. Lekker? Klimaat, ja, daar moet je het voor doen, ja. December was u nog, als ik naar beelden kijk, dan zie ik overstroming, zie ik bepaalde dingen. Wat merkt u op? Is er veranderd? Wat merkt u op? Het is moeilijk om het heel snel te veranderen na 5 jaar rampzalig beleid van Santokki. Weet je, dat ze niets aan de Surinaamse huishouding hebben besteed. En alleen maar hebben weggehaald en vernietigd. Dus dat is heel moeilijk om het snel weer op de rails te krijgen. En deze nieuwe regering is nog geen jaar, hè? Net een jaar denk ik of zo, bijna een jaar. Nee, 19 juli zijn ze pas een jaar. Bijna, dus 11 maanden. 10 maanden. Oké, bijna 11 dus. Ja. Oké, u zegt van geef de mensen de tijd, hè? Om te... Nou, dat bedoel ik niet zozeer. Ik bedoel dat men niet onmiddellijk structurele en infrastructurele veranderingen kan verwachten. Dat gaat niet zo snel gebeuren en daar is ook geld voor nodig. En Santokki heeft een enorme schuld achtergelaten die ook door deze regering moet worden opgelost. Ze praten er niet over omdat ze het gedrag van Santokki niet willen kopiëren. Maar het was een enorme debacle, het hele beleid. Het beleid, u zegt dat het veel beter is dan Santokki dan, dus begrijp ik goed? Nou, wat ik merk is dat de regering Simons wel zorg draagt voor de zwakken in de samenleving. En dat is erg belangrijk, omdat daar echt fundamenteel iets moest veranderen. Want je kan niet in een land wonen waar heel veel arme mensen zijn. En dan heb je het gevolg heel veel criminaliteit. En dus daar zijn ze mee bezig in eerste instantie. Daarnaast zijn ze bezig om de financiële huishouding weer op orde te krijgen.
En ook nog plannen te maken. Al die presidentiële commissies die moeten met plannen komen om sectoraal veranderingen en verbeteringen op gang te brengen. Maar daar is ook weer geld voor nodig om dat te kunnen doen. En op dit moment hebben ze wel de wind mee, want ze kunnen best nog wel lenen in het buitenland, omdat ze dus prudent beleid voeren. Maar ze hebben veel meer geld nodig dan dat. Ik begrijp het, een beetje kritisch zal ik zijn. Ze hebben geld geleend. Weet u hoeveel ze hebben geleend? 1,9 miljard. 1,9 miljard. Oké, want het is zo dat, ik ben even een beetje kritisch. Goed dat ze hun best doen. Maar we willen ook dat het beter gaat voor de mensen, hè? De onderwijzers. We willen zien dat er zijn misschien daar geloof ik, heel veel mensen worden er ziek van. Dus je wil dat de spullen gekocht worden die nodig zijn. Dus je huishouden en je stoomvoet toe, ja? Je onderwijzer, die moet je goed betalen. Wil je niet dat ze weggaan, je kader moet niet weggaan, dus wat ga je doen? Nou ja, kijk, je moet ervan uitgaan dat ze dus echt aan de onderkant zijn begonnen. Mensen die 150 euro in de maand hadden en nooit hun huur konden betalen, en elektriciteit konden betalen, mobiele telefoon niet konden betalen, ook niet voor hun kinderen konden betalen om naar school te gaan. Daar is deze regering mee begonnen. De groep die u noemt, hè, in elke andere samenleving zou dat de middenklasse zijn. En in Suriname heb je een middenklasse die ook maar 200, 250 euro in de maand verdient. Dat moet veranderen. Zeker, want de onderwijzers die hebben laatst weer een vergadering gehad en ze zijn het zat. Ze zeggen, we zijn het zat, want als iemand 130.000 verdient, die mag het verdienen, maar kijk ook naar ons. We gunnen jullie die 130.000 per maand SRD, maar geef ons iets meer in plaats van 6.000, 7.000 SRD. Ze hebben zeker gelijk. Want, Zou je dat niet als eerste doen? nee, ik gradeer die samenleving. Hè. Eerst de zwakken en dan de middenklasse en dan iets hoger. En nu zijn ze toe aan de middenklasse. En dus zal je zien dat er veel meer gesprekken zullen plaatsvinden met onderwijzers, met politieagenten en alle andere partijen die eigenlijk in een normale samenleving tot de Ik midden... ben het helemaal met u eens, maar als iemand begint met 130.000 naar boven, en dan zou ik zeggen, waarom begin je niet onder dan? Nou ja, kijk, u heeft het al 2 keer over die 130.000. Ja, omdat het heel veel geld is voor mensen die niet te eten hebben, mensen die honger hebben, die zijn naar die 130.000. Heel veel geld. Maar dat is dus door Santokki gebeurd, hè? Hij heeft dat gerealiseerd, hè? Hij heeft zelfs de procureur-generaal die hem zou moeten opsluiten, heeft hij 1 miljoen gegeven, weet je, omgekocht gewoon. Dus hij heeft ook geprobeerd de bovenklasse ook te paaien met dat bedrag. En de vraag is, hoe draai je dat terug en hoe doe je dat? Kan dat niet. Ik ben het helemaal met u eens hoor. Ik ben het met u eens, er moet verandering komen. Verandering is gekomen, maar de mensen willen graag zien dat het snel goed gaat. Als je die 130.000 omzet, is het 3.000, 3.500 Nederlands gaan. En Suriname is een dollar- en een euro samenleving. Dus zoveel geld is dat niet. Weet je? En om het terug te draaien, zal je het parlement mee moeten krijgen. En het is nog nooit gebeurd in de wereld dat het parlement zijn salaris heeft ingeleverd. In Suriname zijn ze niet zo uniek om dat te gaan doen. En wat vindt u van de 1,4 miljoen SRD die iemand verdient daar, weet u wie? Ja, de PG. Ja, de PG. Nou ja, het is misdadig hè, dat ze dat heeft geaccepteerd hè, vanuit haar positie. Ze had moeten weten dat dat niet kan in een democratie. Dat er 1 persoon meer verdient dan alle andere mensen. Dus ze moest dat ook gezien hebben dat het een stukje omkoping was. En dat het dus zo in de openbaarheid is gebeurd. En die vrouw moet je dat kwalijk nemen, ja. Zeker weten, zeker weten. Dat moet wel teruggedraaid worden. Weet je? En verder moet er onderzocht worden wat ze aan misdaden heeft verdoezeld voor dat geld. En ze moet daarvoor de gevangenis in. U volgt de ontwikkelingen zo'n beetje? Elke dag. Elke dag is heeft gevolgd dat er op dit moment in het, even kijken, ik wil bijna zeggen Tweede Kamer, maar een parlement hebben ze vergaderd over de Bronto. Ja. De heer van OW, die vorige minister. Ja. En hoe die andere meneer... Hoefdraad. Ja, Hoefdraad. Wat vindt u ervan? Nou kijk, het parlement kon gezien de documenten die waren aangeleverd en het onderzoek die de commissie heeft gedaan, niet anders besluiten.
Weet je, ik bedoel, ik had gehoopt dat de NDP zich onthouden had van stemmen. Weet je, dan hadden ze waarschijnlijk die vervelende man, hè, die NOW, die een van de veroorzakers is van de grote ellende in het land. Die zou straffen. Die hadden ze ook vrij uit moeten laten gaan. Weet je? En waarschijnlijk hebben ze ervoor gekozen om ook die maar mee te nemen. En vanuitgaande dat de andere mensen zich voor het gerecht kunnen verdedigen om dat op te lossen. Maar ze hadden zich van stemmen moeten onthouden in deze kwestie. We leven in een rechtsstaat, dus we zullen zien wat het zal worden. Nou, dat moet je nog even afwachten. Hè? Want de reorganisatie van de rechterlijke macht en de procureur en het Openbaar Ministerie is nog niet geëffectueerd. Er zijn wel debatten geweest, er zijn wel voorlopige besluiten geweest, maar het is nog niet geëffectueerd. Dus je hebt nog steeds te maken met hetzelfde netwerk die nog steeds mensen vrijlaat. Hè? Bijvoorbeeld de directeur van de melkcentrale, die had je nooit meer moeten vrijlaten. Weet je? En dat soort mensen worden toch nu nog steeds vrijgelaten. En daar moet Suriname veel scherper op zijn en veel sneller zijn en niet gevoelig zijn voor wat er van buiten wordt gezegd. Weet je, want bijna alle landen hebben een college van procureur-generaals. En Suriname zou dat ook moeten hebben. En niet bang zijn voor de oppositie. Want de bevolking weet dat het een corrupte bende is geweest. Dus ze willen verandering hebben daarin. Zeker willen we verandering hebben. En als u kijkt naar de adviseurs van mevrouw Simon, we zien een naam, even Somoharjo. Welke Somoharjo? Ja, de senior, de vader. Ja, ik weet niet. Abraham, zo zegt het eens. Nou, Abrahams heb ik geen moeite mee. Waarom niet? Omdat het een vakman is. Oké, geweldig. Maar Weet ik van dat hij helemaal geen vakman is. Nee, Schreeuw lelijk. het is altijd goed hè, dat er vakmannen er zijn. Omdat we weten, in de tijd was hij ook bij Bouterse, OWV, zat hij ook. Ja. Nou, welke partij? Over Abrahams. Oh, nou ja, Hij kijk. was minister toch? Ja, hij heeft er daar een puinhoop van gemaakt. Laten we er eerlijk over zijn. Nu is hij als adviseur, zal hij het beter doen. Hij heeft zijn lesje geleerd. Hij heeft zijn lesje geleerd. Weet je, je moet mensen altijd een kans geven om weer verder te gaan. Weet je kan ze niet zomaar aan de kant stoppen. In Nederland had hij weer ook een kans gekregen, denk je? Oh ja, let maar op. Dus corrupt. Dus je zegt, het maakt niet uit als zolang je zijn werk maar goed doet. Ja, zeker, zeker. Hier is corruptie geboren. Tuurlijk, dat is overal. Ja. En het is nog heel grootschalig, corruptie. Ja, dan valt het niet zo hier op, denk ik. Ne? Jawel. Suriname is klein, dan valt het op. Maar men pakt voornamelijk de kleine man hier. En wat er aan de top gebeurt, dat wordt met de mantel der liefde bedekt. Dus. Nee, kijk, zolang het goed gaat, zeg ik altijd van oké, laat zien dat het goed gaat. We houden van Suriname, we willen zien dat het goed gaat. We blijven kritisch. Hè? We moeten het ook kritisch volgen en proberen gewoon te zeggen waarover we het willen hebben. Hè? Je kan nu... Mensen zijn bang om erover te praten. Nee hoor, echt niet. Je kan nu vrije mening uiten. Tijdens Santokki kon het niet. Nee, dat weet ik ook. Dat Door elkaar geslagen, weten het allemaal. door je buik geschoten. Mensen zijn doodgeschoten. Daarom zijn we blij. Daarom Niet, hè? zijn we blij dat we nu mevrouw Simons hebben zitten. Het is een vredelievende vrouw en echt een moeder des vaderlands. Zo is dat helemaal. Dat hoor ik ook geweldig. Dat is nieuws, dat is mooi. We zijn blij dat we af zijn van... de mensen zeiden dat hij was een dictator. Ja, hij was echt een dictator, ja. Bent u geschrokken de dag toen hij hoorde? Ja, maar je moet niet vergeten, het Surinaams politieke stelsel is een presidentieel stelsel. Ja. Die gaf hem voldoende ruimte om zich zo te manifesteren en zich zo te gedragen. Alleen hij had van zichzelf moeten weten dat dit niet past binnen de Surinaamse samenleving. Dus en mevrouw Simons weet dat ook. En die houdt zich ook eraan om alle democratische rechtsprincipes in stand te houden. En zich ook als zodanig te gedragen. Gelukkig maar. En je merkt ook, de meeste mensen zeggen het ook. Ze zijn blij met de verandering. En nu mensen het wachten dat het beter mag gaan. Hè, dat het goed zal gaan. Wateroverlast, het is een probleem. Het blijft een probleem. Het is een hardnekkig probleem. Ik ben 9,5 jaar lid van de Provinciale Staten van Noord-Holland geweest. En ik heb ook heel veel te doen gehad met de waterschappen. En ik denk dat Suriname moet kijken of ze een stukje kennis kunnen weghalen uit Nederland.
om het waterprobleem te helpen oplossen. Want het is op te lossen. Want waar we nu staan, zou als er niets gebeurd was, ongeveer 9,5 meter onder water moeten staan. En dat zijn we niet. Dus het probleem is zeker op te lossen. Ja, in Nederland weten we allemaal, het wassende water. Hè, ze hebben het van elkaar gekregen dat het niet meer gebeurt, hè, in Nederland. Maar goed, nog een vraag. In Nederland gebeuren ook rare, gekke dingen. Een politieman die schopt of trekt een zwangere vrouw. Heeft u dat meegekregen? Oh ja, zeker. Wat vindt u ervan? Ja, er zijn heel veel excessen bij de politie. Vooral naar buitenlanders toe. Naar zwarte mensen toe. En ja, er moet toch wel veel nadrukkelijker worden gekeken naar wie men binnenhaalt bij de politie. Om te voorkomen dat dit soort dingen gebeuren. Weet je, die vrouw die had het baby kunnen verliezen. Weet je, dus het was een hele ernstige situatie. En hij moet ook eigenlijk ter verantwoording worden geroepen. Zal dat gebeuren, denkt u? Want vaak wel willen ze de politieagenten in bescherming nemen. Dat is wel waar. Hè. Ze beschermen elkaar, vooral wanneer het gaat om een aanval op een buitenlander. Maar ik denk dat we nu toch wel in een tijd terechtkomen waar dat weliswaar gaat leiden tot een reprimande of gaat leiden tot het verwijderen uit de actieve politiedienst. Want je kan dit niet zo doen, je kan dat niet zo maken. Het lijkt alsof het een trend is geworden. Het neemt toe. Want het is niet lang geleden dat het ook zich heeft voorgedaan. Ja, het is de druk hè, van de immigratie, wat er gebeurt. Hè. Maar men vergeet hè, dat ze daar zijn gekomen, daarom zijn we hier. Weet je? Want ze zijn nu nog bezig om in Afrika weer de boel te gaan beroven. De Fransen, de Nederlanders hebben ook besloten om mee te gaan doen, de Duitsers. Weet je? Dat is wat ik nu volg, wat er gebeurt. Dat Nederland meer geld heeft vrijgemaakt voor ontwikkelingssamenwerking, wil zeggen dat ze dus zich intensiever gaan bemoeien met wat er in Afrika en dergelijke landen gebeurt. Maar dat betekent dat ze ook beter zicht hebben op de grondstoffen van die landen. En ook de besturen van die landen gaan manipuleren. En dan moet je dus voor zorgen dat de landen zelf een veel sterkere bestuur krijgen. Dat ze in staat zijn om weerstand te bieden tegen wat op ze afkomt. Geweldig, goed bezig. Ik zeg altijd van, joh, we zijn in een land om te samenwerken. We zitten met heel veel duizenden mensen hier van een ander land. Maar even teruggaan naar Suriname. Suriname is een ontwikkeling. Wat zou Suriname moeten doen? Nederland bellen, help? Of wat moet er gebeuren? Het water, noem maar op. Want het is sinds jaar en dag. Nederland zat ook daar. Het is niet gebeurd. Nee, ik merk dat de nieuwe regering, de NDP-regering, dat had ik ook verwacht en gehoopt, dat ze zich oriënteren op de omringende landen. Dus Brazilië, Venezuela. Ik noem Brits-Guyana niet bij, want dat is echt een Amerikaans-Engelse kolonie. Je roept een land, Venezuela, Venezuela, absoluut. Amerika. Amerika, nee, ik denk het niet. Daar zitten echt heel veel misdadigers en rovers in het politieke bestuur. Dat moet je echt niet doen. Trump. Ja, hij is misdadiger, hij is veroordeeld ook nog. Dus dat moet je niet doen. Okay. Maar goed, laatst zat er een oorlogsschip voor de kust van Suriname meegekregen. Ja hoor. Ik zie nog steeds elke dag de Amerikaanse ambassadeur zich nadrukkelijk bemoeien met alles wat in Suriname gebeurt. Een hele gevaarlijke situatie. En Suriname moet daar heel alert op zijn om ze weg te houden van de echte dingen. Je weet dat die ambassade die ze hebben neergezet, een van de grootste ambassades is ter wereld die ze in Suriname hebben gezet. En dat hoogstwaarschijnlijk de acties tegen Maduro vanuit die ambassade zijn gecoördineerd. Weet je? Dus je moet wel zorgen en weten dat ze dus hun kwaaie plannen toch door blijven zetten. Ze azen op het goud, ze azen op de olie, ze azen op de gas, ze azen op hout. Suriname moet daar alert op zijn. Suriname heeft altijd zaken gedaan met China. China heeft wel altijd het een en het ander gedaan binnen Suriname. Moeten ze voorzichtig zijn. Nu Amerika eigenlijk Suriname zegt van, oh, kijk je uit met China. Amerika heeft daar niets over te zeggen. Suriname is een zelfstandig land. Ze zijn hondsbrutaal.
Dus dat moeten ze niet doen. Hebben ze gedaan met Cuba, hebben ze gedaan met Venezuela? Ja, ze zijn brutaal en dat moeten ze niet doen. Weet je? Dat zorgt er ook voor dat Amerika steeds meer geïsoleerd wordt in de wereld. Want niemand in de wereld accepteert dat. Weet je? Dus nee. Kijk, China is een aparte vriend van Suriname. De Chinezen zijn al 200 jaar, 250 jaar actief als gewone burgers in Suriname. Weet je? En het is wel zo dat de Chinese overheid een bepaalde manier heeft om Chinese ondernemers te ondersteunen. En geeft ze altijd een enorme voorsprong ten opzichte van de Surinamers zelf. En dat merken we ook heel erg wat er aan de hand is in Suriname. Dat de topklasse ook Chinees begint te worden. Dus ja, we moeten daarover goed nadenken hoe we dat gaan doen. We kunnen de Chinezen niet dwingen dat ze hun beleid moeten veranderen. Maar Suriname moet zich daarop gaan inspelen. En gaan kijken hoe ze dat beter kunnen corrigeren. Bent u nog geschikt om adviseur te worden voor Suriname? Nee hoor, ik ben er te oud voor. Ja. Geweldig. Dus no problem. Ik heb wel een bedrijf in Suriname. Bedrijf? Ja, zeker. Wat doet u? We zijn bezig om Suriname bewust te maken dat ze dus ander bouwmateriaal moeten gaan gebruiken. Die uit de bodem van Suriname zelf komt. En ja, daar zijn we mee bezig om dat rond te maken. Ja. Dat is altijd goed, hè? En onze Surinaamse horen bezig zijn daar in Suriname. Ontwikkeling brengen daar in Suriname, diaspora. En dat, ja, Suriname heeft het nodig. En dus als je een oproep wilt doen voor anderen die ook kijken, die zeggen, hey, ik wil nog wat doen in Suriname. Nou ja, iedereen moet het voor zichzelf weten hoor. Want het is ontzettend lastig om iemand te adviseren van ga naar Suriname. Want het is niet zo eenvoudig om in Suriname zaken te doen. En wat is niet zo eenvoudig? Hoe heeft u het voor elkaar gekregen? Het is, ik heb het niet helemaal nog niet helemaal voor elkaar. Ik heb een belangrijk deel, de basis is gelegd. Maar we moeten verder gaan. U heeft vergunningen gekregen? Ik heb een vergunning gekregen. Toen kwam Santokki, die heeft alle vergunningen nietig verklaard. En omdat hij zelf weer vergunningen wil geven. En daar ook weer zou willen cashen. Omdat hij gehoord had dat de vorige regering gecashed had. Wil hij ook komen cashen. Dus dat is ook erg lastig. En je moet er doorheen gaan. Kijk, men klaagt veel over corruptie in Suriname. Hè? Maar iedereen in Suriname, ja, die heeft een salaris waarmee hij nauwelijks huishuur kan betalen. En geen energie kan betalen, geen telefoonkosten kan betalen, geen schoolgeld voor de kinderen heeft, geen vervoerskosten voor. Ook als je tot de middenklasse behoort, ook als je zelf onderwijzer bent of politieagent. Dus men wordt gedwongen of 2, 3 banen te nemen of gebruik te maken van je positie bij je baas om extra geld binnen te halen. Dus je krijgt dat pas weg als je dus die lonen omhoog hebt getrokken. Ja, en dan heb je dus nodig dat Suriname extra inkomsten krijgt. En men hoopt dat oil en gas die inkomsten gaan brengen. Alleen denk ik van ja, als ik kijk naar hoe dat met het goud gaat, dan heb ik een hard hoofd in dat oil en gas de verbetering gaat brengen in de inkomsten in Suriname. Vroeger hadden we Suralco. Suralco was bijna zeg maar, het huishoudgeld van Suriname toen de tijd. Toen, de meeste mensen werkten ook bij Suralco. Daar kreeg je nog. Vader heeft daar gewerkt, 40 jaar. Ja, dus die mensen hadden het een beetje beter, dacht ik. Ja, zeker. Heeft het goed gehad toen? Ja, zeker. Nou, dus dat hebben we niet meer. En wat hebben we nu? Wat is de... Je hebt die goudbedrijven, hè? Die betalen echt heel goed hoor, vergis je niet hoor. De oliemaatschappijen betalen ook heel goed. Weet je? En je hebt een aantal andere echte grote ondernemingen in de bouwwereld, die betalen ook heel goed. Want we kijken naar uit dat er... Het is een klein deel, 10, is heel weinig. 12% van de We bevolking. hebben zoveel ambtenaren daar. Ja, maar Suriname verschilt niet veel van wat er overal gebeurt. Kijk, Suriname, 65% van de mensen zijn ambtenaren. Ik weet het niet zeker of mijn gegevens actueel zijn, maar 48% van de Nederlandse bevolking is ook ambtenaar. Begrijp je? Dus de overheid heeft een rol om werkgelegenheid te creëren. Maar Nederland kan het betalen. Suriname moet het ook kunnen betalen, want het gaat om prioriteiten. Je zal werkgelegenheid moeten creëren. En ik weet niet zozeer of Nederland het kan betalen, want de bezuinigingen die er nu op ons afkomen,
Nou, die mensen, een heel ander beeld. hier hoor ik niet dat mensen hun salaris niet krijgen. Ik bedoel, als je hebt gewerkt, krijg je hier een salaris. Ja, maar in Suriname tegenwoordig ook hoor. Ik hoor vaak wel dat mensen 2 maanden moesten wachten, of onderwijzers vooral. Je zag ze de straat op gaan, overuren. Mensen die overuren. In die periode van Santokki. Maar ik monitor het heel erg. Ik merk dat op tijd AOW wordt gestort, kinderbijslag wordt gestort, salarissen worden gestort, Dat is goed, dat is mooi. pensioenen worden gestort. Geweldig. Allemaal op tijd. Nou, dat is fantastisch om te horen. Nou, dan gaan we absoluut. Onvoldoende geld. Het is Onvoldoende, we moeten meer hebben. wat binnen is, is het op. Ja, dat is zo. Mensen kijken, snakken ernaar dat er echt meer valuta in Suriname komt, zodat het beter mag gaan. Dat gunnen we de mensen daar ook. Want Suriname is rijk aan bauxiet, Suriname heeft olie, Suriname heeft hout, Suriname heeft zoveel dingen. Waarom zeggen 600.000 mensen, zoveel inkomsten feitelijk. Maar nog steeds lukt het nog niet. Maar goed, laten we hopen. Dat moet je horen. Ik hoor dat heel vaak. Hè? Maar bijvoorbeeld de investering in de goudindustrie. 800 miljoen om een goudbedrijf op te zetten. Om te beginnen. Weet je, Suriname heeft dat niet. Nee, Suriname. zijn we er niet. Wanneer het gaat om de investeringen in de olieindustrie, gaat het om miljarden. Suriname heeft dat niet. Dus er komen buitenlandse partijen. Dus we wel blijven afhankelijk. Ja. Dat is jammer. Ja. Je kan onafhankelijk worden, maar dan moet je een heel lange termijn plan opzetten om dat te gaan doen. Maar op dit moment is de afhankelijkheid van internationale financieringen ontzettend belangrijk om meer werkgelegenheid in Suriname te Ja, want je zag, Chan wachtte ook op buitenlands geld. Hij dacht ook, want ik weet niet als u laatst heeft vervolgen, meneer die beschuldigde Brunswijk nog van 2%. Heb je het vervolgen? Ik heb dat gezien, ja. Wat vond hij ervan? Die man heeft gewoon gelogen. En het was ook nog een racist. Weet je, dus dan moet je even voorzichtig zijn om dat soort meningen over te nemen. Weet je, dus ik denk dat hij gelogen heeft voor Brunswijk. Maar aan de andere kant weet je het nooit met Brunswijk. Weet je, het is een ongeleid projectiel. En het hoeft niet speciaal Brunswijk zelf te zijn. Maar een van de mensen van Brunswijk die namens hem aan de tafel zaten, hebben dat waarschijnlijk gedaan. Goed, we weten het niet. Deze man zelf was niet bij die onderhandelingen. Hij heeft het van een van zijn vertegenwoordigers gehoord. Hè? Dus hij vertelt een verhaal alsof hij er zelf bij was. Maar hij was er niet bij. Oké, goed. We gaan het parkeren, want we waren er niet bij. Goed, ik vind het fantastisch met u gesproken te hebben. Je ziet wat er gebeurt in Nederland. Het gaat ook niet zo lekker super als we kijken naar het beleid, wat er gebeurt hier. De nieuwe D66er, premier. Het gaat ook niet lekker. Nee, maar kijk, als je kijkt naar hoe het kabinet op dit moment is samengesteld. Minderheid. Ja, het is een minderheidskabinet, maar het barst van de lichtgewichten. Dus dat is heel vervelend. Maar ik denk dat na Prinsjesdag we toch aankondiging zullen krijgen voor nieuwe verkiezingen. Om tot een brede coalitie te komen. Geweldig, geweldig gesproken. Blij met u gesproken te hebben. Het geeft weer andere inzichten, want je hoort vaak, het gaat niet goed, het gaat niet goed. U bent meer optimistisch, zie ik het. Nog even een vraag. Poetin, Oekraïne, het gaat nu de andere kant op. Nee, dat is wat de westerse pers vertelt. Oké, dat zegt de westerse pers. U ziet het anders? Nee. Ik ben al jaren uitgekeken op de Nederlandse pers. Ik loop wel met iets van de FD, maar het is het enige wat ik nog lees. Maar ze liegen en ze bedriegen. Hoe komt u aan uw informatie? Via podcast, via allerlei andere partijen en mensen die ter plekke zijn. Die vertellen wat er aan de hand is. En het is niet zo dat Poetin verliest. Weet je, hij is aan het hergroeperen. En ik vind het heel vervelend, al die doden. Weet je, aan de Oekraïnse zijde 1,5 miljoen doden. Aan de Russische zijde ongeveer 400.000 doden. Ik vind dat verschrikkelijk. Inderdaad, verschrikkelijk. Laten we hopen dat het ergens een einde zal komen. We hadden gehoopt, misschien had Trump, want Trump had zoveel te vertellen. Binnen 24 uur zou het stoppen, maar van mij, hoe lang zit Trump er al? Ja, Trump is een leugenaar en een bedrieger. Ja, Ja, nee. inderdaad. Er is nog zoveel waarover we zouden kunnen praten. Vliegtuig, KLM, die gaat naar Suriname. Die gaat in Frans-Guyana tanken. Verkeerstoren. Er gebeuren rare dingen. De rechter moest eraan te pas komen om GoTo te dwingen om KLM bij te tanken. Ja. Dat gebeurt er allemaal. Ja, en omdat we weten de niet-onafhankelijkheid van de rechterlijke macht, weet je dat er daar iets stinkt en iets niet klopt. Weet je, GoTo stopt niet met leveren van kerosine.
Ja, ze moeten hun geld hebben. En ze hebben al eerder gezegd, KLM heeft de rekening al maanden niet betaald. Weet je, en dat moeten we niet vergeten. En de uitwijken, hè, niemand in de vlucht. Ze kunnen niet anders. De De route naar Suriname is een gouden route. Ze kunnen niet anders. Ze moeten doorvliegen. Hopelijk kunnen ze nu landen met de mensen in de verkeersstoren. In de verkeerszone overal hoor. Overal heb je dat, Ja, want dat is, verkeersleiders. dat mensen er niet aanwezig zijn. Nee, dat luchtverkeersleiders schaars zijn. Het gebeurt heel veel in de wereld op dit moment. In Suriname heeft men de opleiding toch verwaarloosd. Maar het heeft ook ermee te maken dat verkeersleiders kunnen echt overal in de wereld heel veel geld verdienen. En in Suriname niet zoveel. Dus je moet er echt van houden om in Suriname voor luchtverkeersleider te zijn. Dat is wel een gevaarlijke situatie als je onderweg bent naar Suriname en er is er niemand in. Nee, kijk, daar moet de overheid een rol in spelen. En ik heb wel gemerkt dat vanuit het kabinet heel snel gesprekken zijn gevoerd. Het is niet één keer gebeurd, het zijn meerdere keren. Ja, natuurlijk. Je lost het niet in één keer op. Als het één keer gebeurd is, krijg je nog meerdere keren achteraan. Dus het is nog niet opgelost. Maar in veel landen is het ook nog niet opgelost, hoor. Dus schaarste aan personeel. Wanneer gaat u weer naar Suriname? Ja, ik ga eerst op vakantie. En dan daarna ik dacht, even kijken, augustus, september. Augustus, september, lekker weer in Suriname. Sweet is er dan Kondre. Yes! Zo is dat. En wat schaft de pot vandaag? Was hij op de markt? Wat schaft de pot vandaag? Ik heb een lekkere salto gegeten net. Heerlijk. En een gado-gado. Oh, heerlijk. En straks, want dat is voor nu. En later op de dag, in de avond voor de buis. Nee, ik eet 2 keer per dag. 2 keer per dag. Dus in de ochtend en in de middag. En dicht tegen de vooravond aan. Maar vandaag, zaterdag, had ik vroeger trek. Ja, dus vanavond krijg je geen honger meer. Nee. Dan gaat het lekker voor de buis met een shot. Nee hoor, ik drink ook geen alcohol. Okay, geweldig, geweldig. Goed, we gaan u bedanken. Natuurlijk, je kent u ook mensen in Suriname die u wilt groeten. Mag u nu de groeten doen? Ja. Nou, speciale groeten aan tante Norine, aan Waldo, aan Donnegie, aan Amelie en al die andere mensen eromheen doe ik de groeten. En ik ben ze nog steeds dankbaar dat we vrienden zijn en dat we elkaar iedere keer ondersteunen en met elkaar samenwerken. Geweldig. En de groeten komen van? Roy Hofwijks. Roy, dankjewel dat we met je kunnen babbelen hier op de markt. Dankjewel, het was heel fantastisch om met je te praten. Ik dank je zeer en tot de volgende keer. Ja mensen, u ziet het Cultuur TV nog steeds hier op de Dappermarkt. En op de Dappermarkt daar zien we natuurlijk ook bekende gezichten. Hey, hoe gaat het ermee? Van Wakka Fokka. Goed. Blij om je te zien. Hoe gaat het ermee? Alles lekker? Ik ga, we mogen niet klagen. We doen ons ding. Mooi zo, het gaat lekker hier met het verkoop. Ja, tuurlijk gaat het lekker. Heb je ook alweer? Vandaag heb ik Jatpesi Moxalesi. Lekker man. Jatpesi Moxalesi met gebakken vis, kandra. Ja man. En belegde broodjes natuurlijk. Mensen, u weet het, Tewanya Shutinya hier op de markt, Dappermarkt, vlak hier, je ziet het, hè, het is niet te missen. Maar goed, we gaan even praten over de ontwikkelingen in Nederland-Suriname. Wat is je opgevallen de afgelopen tijd? Qua Suriname, misschien dat die mannen te kamp hebben daar met regen. Is dat... Hey, dat is heftig, joh. Ja, en Sranang is Sungu echt. Dus... Adjessa Komoré. Yes, laat maar jongen. Ze moeten wat aan de ontwateringssysteem doen. Maar waarom lukt dat dit niet? Want ik had ze gezien, ze worden bezig, de man bij Krien, de Gotro en zo. Maar toch is het hoger geworden. Nou, ik denk dat het niet alleen aan Kringo terug gaat. Ik denk dat het aan de sluizen ligt, hè, Sami kon verstaan. Het ligt aan de sluizen. Misschien moeten de sluizen vernieuwd worden of de man pakt dit aan dat aan. Er lopen zoveel deskundigen daar. Je zou denken, oké, Abosaka, maar het is hoger geworden. Misschien Indra gaan die weg, misschien drapen. Jongen. Atru. Je zegt het mooi, deskundige. Luku de maat en luku de. Egi saka de man in de voordeel de maat eroko. Weet je, alle dingen man zijn daar owe. If de man van matis aan aannemer. Isabi toch de man, egi de man dat a job terwijl de man op ding. Ik weet man voor klaar a job dat hij. Isabi toch, dus als er nog steeds vriendjespolitiek drapen in een kondre, weet je. Want dit is nog een probleem voor nou. Eigenlijk dit is nog een probleem voor sinds... 100 jaar? Ja, sinds onafhankelijk, weet je. Kijk, men heeft misschien niet daaraan gedacht, die onafhankelijkheid, weet je. Want sinds Megro kom is op dat AZS Sungu. En nog steeds, dus is een probleem van way back. Weet je, voor zo'n onafhankelijkheid moesten we gewoon daaraan werken om beluku alla de sandati isabito
Dus, maar ja, nu zitten we ermee te kampen. Ja, het is heftig man. Of je ziet wat, wat recordini of zo. Animaligheid. Animaligheid en in berekening voor die mensen die lagen gewoon in een verhoging jari. Weet je, alleen meubilair. Wat samishi mishi om mijn meubilaars maar nakpanya klaar. Plus meer het ook weer baby ben kon dede in asan dat die ook toe. A baby ben kon fado in a watra. Zo iets had ik meegekregen op social media. Als het op de waarheid berust weet ik niet. Maar zoiets had ik meegekregen. Want je ziet het alleen kon alleen tegen dat moet je voorzichtig zijn. Maskita. En nou, maskita is gedrap. Mas kita irigir falak na ngayon sikugunya of die soort gunya sikita. Mas kita irigeren en mensen gaan er kapot aan. Inderdaad. Vooral familiekatie daar heb je ook toe. Ja, is schaars. Dan hebben Ze hadden nog niet, ze zijn laat begonnen met voor bestrijden aan maskita of zo. ja, weet je wat het is? Dus met bepaalde dingen hebben die mensen geen ervaring. Dus in een soort middel in gebruik. Weet je, ze zijn nog steeds zoekende naar middelen. Dat voor bestrijden man is, voor bestrijden sikita. Maar de buurlanden die doen het toch? Die hebben het is niet alleen Suriname, als ik dat dan moet je even naar je buren aankloppen. Ja, misschien moet je naar je buren aankloppen om hulp te vragen. Dat van we los een probleem. Die is Of met Brazilië, jeppie. Ja, en dan ik vind het een hele goede stap if Brazilië tegen initiatief go of if de actie Brazilië om hulp. Weet je, en daarvoor heb je buren toch? Ja, maar dat had veel eerder gekund, dat bedoel ik. Ja, dat veel eerder gekund wat ik zeg. Zo'n man is in een regering heeft eigen belang, weet je. De man denkt aan volk. Is dat toch de mij denk je in dan pas ik en de rest kan steken. 35 de onderwijzer, als dat los op tuin dat de salaris ik wel ook toe. Ja, ik hoop dat ik naar dit. Iets gehoord. Nee, ik heb helemaal niks gehoord, maar look naar deze maar dat toen af van Odu. Weet je reden waarom? Omdat deze maar dat coach toekomst. Weet je, een jeugd is de toekomst van morgen. Dus is maar dat moest je schoren, je leren dat die kinderen wat kunnen bereiken in een maatschappij die dat kon groeien. Dus en als je die mensen niet goed betaalt, is maar melden ziek, dan ga je gedemotiveerd op het werk en dat mag de bedoeling niet zijn. Want als aan dat nog mag de, en dan mag ten koste van de jeugd. Nee, dat mag niet, absoluut niet, want je moet nagaan. If de onderwijs voor voorzien, dan ben je de man die scoren, dus maar als nooit naar het parlement nou. Ze zijn ook op school geweest. Dus je vrouw moet goed betaald worden. En de juffrouw moet de kennis ook met liefde kunnen overdragen, weet je. Kijk, sommigen doen het met liefde, weet je. Maar if a money no sari, dat is mam doen. Weet je, dat is mam go te kwam extra job teken, also uweri te dat score, tamara visa klas uweri in de geconcentreerd. Weet je, imsha san so lek te wam ching. Egwa score. If a chinka also a chimus nyang, a chimus abe rus. Isabi toch, if a chimus go seer san sei passi baka. Dan is het kind ook niet geconcentreerd te egwa score, a chesribi in een klas, omdat dat chimbiki vroeger man te go hepe ma hossel, wat helemaal niet slecht is, maar if je begint paides maar dat boom, dan los een probleem op ba, dat a chinaf go hepe ma hossel voor a chin consribi in een klas. Weet je, en onderwijs is heel erg belangrijk, is er nou. De ontwikkeling is goed, education, brada abung, isabi toch. Dus man begin fit asan dat hij if a regering man begin fit scholing, dan ben man fit ziekenkosten, verzekering, die is man dat die. Weet je, dus dat na prioriteit nummer 1. Weet je, met de chinkis boon scoren, na senang, voor de chinkantroan san in een maatschappij, isabi toch, voor dat de schrijf kan dragen de kennis over bakaji. De wanse kon naar de bakken. Ja, zo is dat helemaal. Mensen, hé, maar misschien je volgen ze mooi. Laatst man bij beschuldigd, broer, zie dat ja, man bij 2% voor ons staan. Ik ben toch dat. Mi jere zo'n sanjara a 2% sani, is dat niet toch? Maar ja, weet je wat is op de waarheid berust? Kijk, dat soort dingen moet je echt tot de bodem gaan onderzoeken. Luku if aman schreef na true amai taki, want zo man gewoon, de mij contact was aan tap social media, weet je? Terwijl nou was aan amai verzin. Weet je, dus mina sap tot hoe ver het op de waarheid is berust. Wat Brunsi reageert, Brunsi dat nou minder mama. Ja, Brunsi dat kan sabama, ja, dat wie ben ik om te oordelen, weet je? Brunsi dat kan sabama. Ja, dan is dat het. Ja, laatste lied die mensen ubetaki jongen vliegtuig normaal landen, want mannen die tori, sabato dat het. Ja, mi sabato. Asan ben gewoon wakai ze. Dus asan ben hoop het laatst KLM go tanken naar Frans Guyana of Guyana. Nee, kijk, dat is weer iets dat
dat de regering ook aan moet pakken. Zet de juiste man op de juiste plaats. Weet je, you know, go doe nou een vriendjespolitiek mopot mi mati drapen of amano scoren, maar omdat amana you mati da mogos doen drapen. Weet je, minister van wat kan een toren dat hij heeft naar vriendjespolitiek, maar het kan niet. En een toren moet ten alle tijden bemand zijn. Dan heeft mitak wel luku Holland, dat de mo vindt dat ja, maar in een vergelijk Holland nasenang. Maar mitak een toren moet alle tijd en alle tijden bemand zijn. Weet je, om voorzitten aan verkeer, aan luchtverkeer. Weet je, want if lek van wap de passija, isap tak ta fa ya jompo ready dat you moet stop met atraman guet op gurung. Weet je, en zo je abba luchtverkeer ook toe. Weet je, de maar op de wegen dat per maar vrij, want je kan vrij kriskros zomaar. Er zijn bepaalde route waar je aan moet houden tegen vrij kiesie. Daarom moet je een degelijke opleiding voor hebben. Juist dus dat. Op een zomaar maar je naar toren. In een kampo mati in een toren dat je mati no nyan kasi omdat amane mati dat kan nama op een chimilo Maar maar een ongelukken gebeuren. dat bedoel ik, weet je. En om dat te voorkomen, pot dat juiste man, dat pas juiste prijs. Zo is dat helemaal. We zeggen wat we zien, mensen. Het is niet zo dat we beklatsen naar. No, want Suriname heeft ook zo'n mooie dingen. Er gebeuren ook mooie dingen. Ja, tuurlijk. In bereken tak serana na mi kondre, isabi toch serana na mi kondre, afraga no angatide, omdat alleen je kom afraga de ja. If afraga no agadra per afraga de in mi ati en de man sap mi mina amang te seranang e play te natche play mina mang sa elonanga serana fraga. Olympic Stadion Suri Prof be play mina man sa altijd te tros nanga mi fraga. Dus if mina aba fraga na mi, dus altijd mi aba fraga na. Geweldig. Altijd in mi ati. Dadelijk WK. Waar ga je kijken? Nou, modeta paroko in bereken tak jongen, if mi man verdient brede ja, zo mi man mis want to play af mi luku herhaling, maar ik ga geen dag special eruit trekken voor luku week hoor, want ik heb mijn brood, ik moet monden voeden, dus ik zal kijken, mi zal luku highlight en wat ik heb gemist zal ik even lekker terugspoelen of mi zal luku adeen en bakken. Geweldig, maar Suriname is er niet bij dit jaar. Maar dan, niet zo maar jouw karakter. Weet je, ik ben niet zo iemand die op one space. Ja, team, mi luku mooi voetbal. Weet je, if mi leta televisie, mi ziet dat jongen bijvoorbeeld Marokko play wat mooi bal, dan mi lop een bal, Guyana play, Corso play mooi voetbal. Dan luku mooi voetbal, weet je. Ja, oké, Brazil is een van de favorieten, die mij play mooi voetbal, de man, dat samba voetbal. Dus daar, we volgen Brazil. maar als Nederland te play, you know, wiki, dat speciaal van, ik kan ook Nederland ook play. No. Dat mino wiki, maar ik ben niet echt een favoriet voor Nederland. Look, heeft dan mooi voetbal, mi lette misschien Nederland play, dan mij play mooi voetbal, dan mi oluku. Mi loopt mooi sani, mooi voetbal dan mi oluku. Weet je, maar niet dat ik ga zeggen van, ik ga een avondje uittrekken dat Moluku Nederland of Moluku Brazil. If mi lette TV toevallig, misschien de mij doen aan sani. Dat mogen niet. En als het niks is, dan maak je dat. Wie naar Brasjon, als het niks is, maak je dat televisie, dan moet je doen sribi. Zo is dat helemaal. Mensen, je zit hier weer op de Dappermarkt. En natuurlijk, het is bijna het einde van de wedstrijd, einde van de tijd hier. Woyotap ook maar. Woyotap, ik ben zelf ook aan het afbreken, opruimen. Lekker naar... Nou, wil je ook bedanken natuurlijk, want je moet verder. Wil je nog mensen de groeten doen of wil je nog wat zeggen? Ja. Mensen in Su, Holland, alles heeft grond tapu, pedes ranamande. Untjare waka, ciao. En uno vergiti tak serenang adeno ati. Ciao. Zo is dat helemaal, mensen. En dit was het ook alweer, Cultuur TV. Speciaal voor jou. Thank you. En dan we metbakken. Mensen, we gaan gelijk groeten. Dank voor het kijken natuurlijk weer hier. Cultuur TV speciaal voor jou in Dappermarkt. Het regent. Het is geen lekker weer vandaag. Gelukkig is het niet zo koud. Maar goed, dankjewel weer voor het kijken. Blijf ons volgen, zou ik zeggen. En vergeet niet, druk op die knop. Abonneer, vertel het door, want Cultuur TV wil groeien, zodat we meer kunnen doen voor jullie. Ja, wij weer hier Amsterdam. Goed, we gaan weer verder. Ik zou zeggen, blijf afgestemd op Cultuur TV. Heb je wat te melden? Bel naar ons of app ons, geef niet op. Blijf ons die dingen sturen wat we nodig hebben. Heb je een verhaal, vertel het ons, geef het door. Cultuur TV speciaal voor jou hier Amsterdam. Goed, dankjewel en tot de volgende keer. Dag. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname.
voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Wil jij werken in de zorg? Aina Zorg staat voor persoonlijke zorg zoals het hoort. Ben je maatschappelijk betrokken? Heb je empathie en een goed luisterend oor? Neem dan snel contact met ons op. Voor meer informatie bezoek onze site ainazorg.nl met AI en A. Dan maken we snel een afspraak. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com for the generation them.